Het doek zakken al de waantje. En dit keer wie dat goed nice, want in september komt het iepen loftspul Die Phantom naar de Harkema. En het beeldmerk waard al verst ontleerden. Wat natuurlijk heel bijzonder is dat wij de Phantom op een Harkema presenteren hier. En dat we ons eigen Phantom op de poster staan. Dags wie het net alleen nog om de poster te dwaan. Dus die heb nog wat oors op de planning. Als dat just, dan is het hele decor al in zijn volle glorie al deel zetten. En het is eigenlijk de eerste boetenrepetitie. Dus het is altijd een hele spannend moment. Ja, spannend. Dit is voor het eerst voor ons ook. Wel gelukkig dat het mooi weer is. En uitproberen met de hoogtes. Het verneemde verhaal van Die Phantom of the Opera speelt al meer dan 20 jaar op Broadway. En nu komt het dus naar Friesland. Vanzelfs in uw eigen taal. Hij is voor het eerst naar het Fries vertaald, want ik ga hem zelf opzetten. Dus ik ben nog speciaal naar Londen geweest om daar de versie nog te zien. Want hij is heel goed een stapje. Voor mij een heel mooi moment om eigenlijk zo'n klassiek verhaal, dit al zo lang in het Engels en in het Nederlands spelen is, nu voor het eerst op Frieske Groen in het Fries te jaren is. Na december dan komt het in een stroomversnelling, want dan komt de techniek erbij en klingen en alle attributen erbij. En dan maak je dus klaar voor de première. Ik kan eigenlijk niet wachten. Het mooie voor mij moet wel september wezen. Maar ja goed, dat moeten we nog even door. Maar nee, ik had een heel soort nog door. En zeker dat het beetje dit waar bloed en is. En op dit prachtige plakje hier, ja, dat moet verslaan goed komen.